pembeni na nzambe. Yango ndembe suffisant. Nous avons tenté à Kosakana. Nous avons tenté à Kosala Busoba. Mais ce qu'on a commis tant, nous avons carte na présence dans Nzambe et tu impacté, tu influencé le monde. Na lingi okangami sunayo. Et maloba, on va prédiquer, on va au côté à Bisso. Côté ça on a carte na yo. Na lingi on prier Nzambe, na maramunyo so o mango balobi. Que Nzambe tika ete vina ngai, na za modèle. Vina ngai na za modèle pour la batu. Vina ngai na tamusa vina nga kara na kati na yo. Dat mijn leven zuiver is, dat ik alleen maar in u mag wandelen. Ten alle tijden. Het maakt niet uit wat voor storm het mag komen. Maar de Bijbel zegt, de storm daalde neer omdat Jezus met hun in de boot was. Ze waren bang, want de storm die was daar. Maar Jezus was met hun in de boot, dus de storm stilte. In de aanwezigheid van de Heer. Daar is waar ik wil zijn. Sluit je ogen en ga in die atmosfeer. In de aanwezigheid van de Heer. Met de Heer. Solo na createur na ona bema oy. Yangonde maklasi na yoka kamongo na yo. Yangonde sego na wanda pembeni na yo. Dankjewel voor dit geweldige moment. Dankjewel dat wij in uw aanwezigheid mogen zijn. Dankjewel, Vader, voor dat wij zitten en dat wij mogen eten, Vader, van een manna wat komt van de hemel. Dankjewel voor dit moment, Vader God, wat u ons schenkt. Dankjewel voor de vernieuwing van de harten. Dankjewel, Vader God, hoe je de levens transformeert. In de naam van Jezus Christus. Halleluja. Kunnen we applaudisseren voor de Heer? Halleluja. We willen doorgaan naar onze derde spreker voor vandaag. Ik hou zoveel van haar. Ze bedient mij wanneer ze zingt. Ik voel, wanneer zij begint te zingen, het zijn de kippenvel, alles wat beweegt inside of me. Waardoor ik gedwongen ben om mij te nederen in de aanwezigheid van de Heer. Haar kracht is in haar kalmte. Maar wanneer ze hiervoor staat, is die kalmte verdwijnt die kalmte helemaal. Dan wordt het eigenlijk een leeuw. Kunnen wij applaudisseren wanneer zuster Omega naar voren komt? We zijn in één hier aanwezig. Est-ce que vous voulez
We kunnen gaan zitten daar waar we zijn. Avant banda, Voordat ik begin, Laina remercier Nzambe wil ik de Heer danken pour l'opportunité où il a passé la journée à voor de l'élo. opportuniteit wat Hij mij heeft gegeven Laina vandaag. remercier Pasteur, Ik bedank voor de voorganger. Pasteur Deyo, De voorganger Deo. Évangéliste Patrick, Evangelist Patrick. Pasteur Pivot. Laina remercier Bino Nyoso tout. Et Laina remercier Bino Oboza na kati na esika oyo. Est-ce qu'on komi bete la maboke esika ozali? Parce que ce que vous avez kozala otenenge na te ya bakiti. Amen. Thème na biso ya principal. Ons hoofdthema is, Eza, het is, comment un jeune hoe kan een jongeling, akoki ko vivre na kati ya purité. hoe kan een jongeling een puur leven leiden? Purité lingi kolakisa nini? Wat betekent puurheid? Purité lingi kolakisa Puurheid wil zeggen, mutu oyo aza sans tache, een persoon die geen vlek heeft. mutu oyo aza pur, Een persoon die puur is. mutu oyo aza propre. Een persoon die schoon is. Mais soki purité eza, Maar als de puurheid er ça is, veut dire que impurité pe ekoki dan wil zeggen kozala. dat onpuurheid er ook is. Impurité eza mutu oyo Een onpuurheid is een persoon oyo aza salite, die vies is, oyo aza na batache. die vlekken heeft. Mais question na nga ezali, Maar mijn vraag is, bilamba oyo de ozolata kleren die jij draagt, eza salite is het vies ou bien eza propre? of is het schoon? Mitala yo moko, Kijk even naar jezelf pose question na yo en moko. vraag jezelf de vraag. Bilamba nazolata, Een klederij die ik draag, manto oyo nazolata, een mantel die ik heb, eza propre is het schoon ou bien eza salite? of is het vies? Mais nalobela Ik wil spreken un être humain, om een mens te zijn. mutu aza na 3 parties. Een persoon heeft 3 delen. L'esprit, De geest, l'esprit eza esika oyo eza identité na yo ya solo. de geest, daar is waar jouw werkelijke identiteit is. Âme na yo Jouw ziel eza esika ba émotion na yo is evandi. daar waar je emoties zijn. Na âme na yo In jouw ziel, eza esika ba désir efandi. daar zitten jouw lusten. Mais na chair Maar jouw vlees eza kaka enveloppe is alleen maar een envelop. oyo biso tozomona. Wat wij zien. Ndenge biso nyonso toza, Hoe we allemaal zo tozali zijn. moninga na yo, Als je kijkt naar je naaste, okoka komona dan ye ga je haar zien. parce que eza enveloppe. Want het is een envelop. Et enveloppe yango En die envelop, eza manifestation het is een manifestatie ya oyo ezosalema na kati na van yo. hetgene wat binnen jou gebeurt. Nyonso to ezosalema na kati na yo, Alles wat binnen in jou gebeurt. yango nde ezobima libanda, En dat komt naar buiten. yango
ozomona En daarom zie je que toch corps na yo dat jouw lichaam ezomanifeste manifesteert ozosalema na kati na wat yo. binnen jou gebeurt. Yango okomona Daarom zou je zien, oza na kati ya bitumba, je bent in een gevecht, me bitumba ngo maar die gevecht ezobanda libanda te, begint niet van buiten. bitumba na yo Maar jouw gevecht ezobanda na kati na het yo. begint in jou. Ntango monguna eyaka Wanneer de vijand komt, eloko liboso atakaka het eerste wat hij aanvalt, eza corps na biso. het is onze lichaam. Pourquoi notre corps? Waarom onze lichaam? Parce que notre corps Want onze lichaam, eza le plus faible. het is het meest zwakste. Ennemi ayebi En de vijand die weet dat. que corps na yo Jouw lichaam, eza le plus faible. het is het meest Yango zwakste. kocomprendre Je te zou niet begrijpen. na kote ozomona basi, Je ziet daar na vrouwen, kote ozomona je mibali, ziet daar mannen. masturbation ezokanga yo, Masturbatie die alcool ezokanga yo, alcohol die stopt jou. muziki ya mokili ezokanga yo, Die stopt jou. badroge ezokanga En yo. je drugs die neemt Parce que jou. na moment Want in het moment mokuna azoyi kopresente dat yango de vijand die presenteert jou dat. oza na kati ya bitumba, Je bent in een gevecht. oza na kati ya bitumba, Je bent in een gevecht. ayebi ke akoki kokweyisa yo Hij weet dat hij je neer kan laten vallen. soki apresente yo Als hij jou laat zien esika oyo okweyaka souvent. waar jij heel vaak valt. Amen. Amen. E biso moko toremarkaka En wij merken zelf op, ntango mokuna azoyi kopresente biso wanneer de vijand ons voorstelt, makambo oyo eza faiblesse mpo na biso, hetgene wat een zwakte is voor ons. okokomprendre te obandi kobunda na yo moko. Je begrijpt niet dat je jezelf bevecht. Nasala to nasala te, Moet ik het doen, ja of nee? nalingi nasala te, me corps na nga ezotindika nga nasala Ik kaka, wil het niet doen, maar mijn lichaam nalingi na nga koyiba Ik te, wil niet me stelen. corps na nga Maar ezotindika mijn nga nayiba, lichaam stuurt mij om het te doen. nalingi susu kozala na rapport sexuele te, Ik voel geen seksuele me handelingen meer. corps na ngai Maar mijn lichaam ezotinda nga kaka na het stuurt kweya, mij om steeds te me vallen na en kati zakken. na ngai Maar in mij, nalingi yango te. ik wil het niet. Yango na Romains chapitre 7, Daarom in Romeinen hoofdstuk apôtre 7, Paul azoyebisa biso apostel Paulus zegt, mabe oyo nalingi nasala, het slechte wat ik wil doen, eske tozoyokanga? horen wij mij. Mabe oyo nalingi nasala, Het slechte wat ik wil doen, yango nazosala, het slechte wat ik niet wil doen, dat doe ik. me molemo oyo nalingi nasala, Maar het goede wat ik yango wil nde doen, nazokoka kosala dat zal te. ik niet doen. Bitumba eza na kati na yo, De gevecht is in jou. mais misérable que je suis, Maar verdrietig dat ik ben, qui me délivrera wie zal mij de bevrijden ce corps de mort? van deze dode lichaam? Qui te délivrera Wie zal jou na bevrijden nzoto oyo met deze lichaam? etoni na masumu, Vol met na zonde. nzoto oyo Met deze lichaam. ezokoka koresiste masumu Die te, de zonde niet kan na nzoto weerstaan. oyo Met dit lichaam. ozokweya kaka na Je ekoko, zal alleen maar in na zonde. nzoto oyo Met dit lichaam. ozokweya kaka na Je zal alleen koyiba, maar in het nzoto stelen. oyo Dit lichaam. qui Wie? me délivrera? Wie zal mij bevrijden? Rabasuta la broshaya. Na moment wana Op die moment daar, okoyeba ke oza sali je te, kan zien dat je vies bent. okoyeba ke oza faible. Je kan zien, je bent zwak. Bato mosusu babombaka faiblesse na bango, Andere mensen die verbergen hun zwak. bamisusu baexpose yo na bafaiblesse na yo, mokili mobimba eyebi yango. Sommige mensen hebben jou geëxposeerd aan jouw zwakte. Me Hele bato wereld kent het. mosusu bazokufa Maar ngo andere na kati na mensen, die bango, sterven ermee in hun. ezokufela na se ya motema, Je sterft ermee in je hart. me ozokoka kotelema Maar te, je kan niet staan. parce que honte elati yo. Want de schaamte kleedt je aan. Ozokoka kozonga te na ndaku, Je kan niet, ozokoka kozonga te na je ndaku, kan niet terugkeren naar huis. parce que soni Want de schaamte, ezolata yo. het kleedt je. Mais est-ce que tu recevoir esprit d'oza ya makasi? Hebben wij een geest ontvangen wat kracht is? Ntango ozoya epai ya Nzambe, Wanneer je komt naar Christus, ya lolenge ozali, kom zoals je bent. mayeba ndenge ozoya, Maar weet hoe je komt. okozonga lolenge moko te Je ndenge zal niet oyaki. terugkeren op dezelfde manier Parce waarop que je bent ntango ozoya gekomen. na kati ya Want wanneer faiblesse, je komt in zwakte, na epai ya Nzambe, bij de Heer, yeba que situation na weet
changer. Jouw situatie zal Il n'y a veranderen. pas que Nzambe a la capacité à Die délivrer Heer yo. heeft de capaciteit om jou te Il n'y bevrijden. a pas que Weet dat. a la capacité Hij heeft de capaciteit ya ko restaurer âme om na te yo. vernieuwen jouw ziel. A la capacité Hij wana. heeft de capaciteit. Hij heeft die capaciteit. Ntango toza na kati ya basituation, Wanneer we ons bevinden in situaties eza na moment ke tozwa décision. dat wij een beslissing moeten nemen. Est-ce que eza na moto akoloba décision? Kan iemand naar mij zeggen Est-ce que eza beslissing? na moto akoloba Kan décision? iemand naar mij zeggen beslissing? Parce que eza na décision moko esengeli ozwa na Er is een après-midi ya beslissing lelo. die jij zou moeten maken deze namiddag. Ebele na biso Heel veel van ons. toza na posa totika masumu. We willen verlaten en laten de zonde. Toza na posa totambola ndenge Nzambe alingi atambwisa biso. We willen wandelen zoals de manier wat God Mais ons ntango leidt. ozokende liboso Maar wanneer je vooruit gaat, ozomona alcool etelemeli yo dus het wana. alcohol staat voor je. Okende na Je gauche gaat rechts. ozomona basi batelemi Je ziet wana. vrouwen daar. Okende na droite Je gaat naar links. okende na Je nsima gaat naar achter. ozoze senti coincé. Je voelt je gedwongen. Mais elika na biso Maar onze hoop. soki otali epai ya Nzambe Als we kijken naar Christus. miso na yo ka likolo Je ogen omhoog naar Christus. lisusu ekozala Jouw situatie kan er zijn. baprobleme ekoki kozala Problemen kunnen er me zijn. miso na nga Maar mijn ogen ezali ka kijken likolo alleen naar boven. D'où me viendra le secours? Komt mijn Je hulp. lèverai mes Ik yeux heb mijn ogen omhoog. vers le Daar montagne. gaan we verder. D'où me viendra Daar waar ik kom. le secours? Mijn hulp. Parce que le secours Van mijn hulp. rapasuta la brasa. Eza lisolo moko nalingaka. Het is een verhaal wat ik van hou. nazokenda wana Ik ga kosukisa. naar het einde. Eza lisolo Het is een ya verhaal enfant prodige. van de verloren kind. Nee, nayebisa mutu Ik wil moko. één ding zeggen tegen Het maakt iemand. niet uit wat je meegemaakt. Zoek je bent ooit in een Ga niet leven. kijken naar die zonde die je hebt gedaan. Ga terug naar het huis. Maar zongen aan Waar dag. God op jou staat te Est-ce que wachten. Jésus nous a Ga pas terug naar enseigné? het huis. Zongen aan Ja, je dag. bent vies. Yo, on a Net als een salé. verloren On zoon. sort de la femme Tussen prodige. de varkens. Hij staat tussen de varkens. Azaki na katikati ya banyama. Azolia bilei. Hij at het voedsel. Azolia bilei ya salite. Hij at het vieze voedsel. Met conscience na ye. Maar zijn geweten. Met conscience na Maar ye. zijn geweten. Ayebaki. Hij wist dat. Esika na nga oyo. Mijn plek Eza hier na nga esika na nga is te. niet mijn plek. Esengeli na nga. Ik moet. Natelema. Ik moet opstaan. Na songa. Ik moet Ema terug. ya tata na Bij mijn nga. vader. Eyo. Esika tata na nga telemi. Maar mijn vader staat. Bible zoloba. De Bijbel zegt. Tango mwana Toen zozonga. mijn kind terugkwam. Papa ye wana Vader was zotelema. daar en stond. Papa zotelema. Vader die stond. Me Bible lobi. Maar de Bijbel zegt. Tango papa telemi. Oh, toen de vader stond. ezalaki mwana te moto azalaki Hij was kokuri. niet. Me papa ye moko. Raposita la brasaya. Papa ye moko. Vader zelf. Aye koyamba Hij mwana. kwam het kind omhelzen. Sikoyebisa ngai. Zeg mij nu. Yo ozala sama papu ya Jij bent onder de vleugels van God. Yo ozala sama papu ya Jij bent onder de vleugels van God. sikoyebisa ngai. Zeg mij nu. Nani Wie? akokoka koya Wie kan komen? arapele yo Om jou te herhalen. baposela En yo. jou te vergeten. Nani Wie? Nani Wie? ata ezalaki hier. Ook al was het gisteren. Ata ezalaki hier. Ook al was het gisteren. Mais na moment Maar op het moment ozwi dat je décision een beslissing neemt. nzambe azwi yo God neemt jou. alokoti yo Hij voelt je. Hij neemt jou. asukoli yo Hij maakt jou schoon. alatisi elamba En ya hij geeft jou een mantel. eza na pasuwa Er zijn mensen hier. nzambe aza na Zijn posa er mensen met God heeft mensen nodig hier. Hij geeft je nu een mantel. moto Een azopesa yo nieuwe mantel die hij je geeft. eza alio eza symbole Is een symbool ya une nouvelle vie van een nieuwe leven. sana vie ya sika Een nieuwe oyo leven. nzambe azopesa Die yo Heer jou geeft. bien-aimé dans le Mijn Seigneur geliefde in Christus. bien-aimé dans le Mijn geliefde in Seigneur Christus.
Bible ezoloba na ngai. De Bijbel zegt tegen mij. Ntango mwana azongaki. Toen de zoon terugkwam. Grand frère na ye. Zijn grote broer. Alobi me papa. En zijn vader. Moto ozokotisa. De persoon die je binnentreedt in huis. Yete moto atrayaki yo. Hij heeft je toch verraden. Me papa. Maar de vader. Bolingo De elekaki. liefde was te veel. Bolingo elekaki. De liefde was te veel. Asalaki masumu te. Ook al was het geen zonde. Hij kijkt niet naar de zonde. Hij kijkt niet naar Oyo Hij asalaki. kijkt niet wat hij had gedaan. Eloko azalaki na Maar posa. het reden wat hij nodig had. Arrachete esika Hij wilde hem azalaki. trekken waar hij was. Aswaya Hij wilde hem terechtnemen waar hij was. Aloko te Hij wilde esika hem azalaki. terugnemen waar hij was. Décision. De beslissing. Eza na ngambo na yo. Het is aan jouw kant. Décision. De beslissing Eza na ngambo na yo. is aan jouw kant. Nasukisi awa. Ik stop hier. Laten we applaudisseren voor de Heer. Laten we applaudisseren voor de Heer. Zullen de heilige applaudisseren voor de Heer en scharen? Est-ce que me sento uma contemplação nesse momento? Aleluia. Aleluia. Oh, wow. Op een gegeven moment, dat was mijn koepeltje naar zo'n tegen. I was like, I'm singing it. Naar zo'n jamba. Because you know what? Quand on a la présence en Zambé, tant qu'on a le besoin qu'on faut yamba. Il faut yamba. Attends, nous t'as pas non, bon le roi du Poma. Na sawana te parce que quand on bénit sur l'oreille Poma. Na yamba qui faut yamba. Babi kara ba o bazama kasi. Ba on ne ba kokota. De strijder Gideon. Hij had niks. Hij was de armste van de stam van Manasseh. Maar hij begreep wie naast hem stond. Dus hij kon die strijd aan. Il faut oyamba. Elke keer wanneer het geest praat, wanneer het woord wordt gevloeid, ontvang het met heel je hart. En verklaar, het zal mij gebeuren. Want er is kracht op onze tong. Halleluja. We willen doorgaan naar onze laatste spreker voor vandaag. Ik noem haar, ze is een man-vrouw. Man-vrouw. Je kan haar 10 taken geven, ze gaat 20 doen. Ik heb de transformatie gezien in haar leven en we prijzen God. Heer is goed. Kunnen we applaudisseren wanneer zuster Jobelin naar voren komt? Wil dat je geconcentreerd blijft. Het is niet het moment om naar links of naar rechts te kijken. De zangers gaan ons in een lied meenemen. You are Yahweh. Wie is God voor jou? Wanneer je het zingt, zingen met alle overtuiging. Wanneer je zingt, zingen met heel jouw hart. En wanneer je zingt met heel jouw hart, dan ben je dankbaar voor wat God voor jou heeft. Amen, amen. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
allereerst wil ik de pastors en de evangelist bedanken. Ik bedank voor jullie vertrouwen in ons. Merci pour la confiance na bino et pas na biso. Ik dank aan jullie voor jullie oor om naar ons te luisteren. Merci parce que vous singa. Want zoals zuster Omega zei, als jullie er niet waren, zouden we tegen lege stoelen spreken. Amen, amen. Are you ready? Are you ready? Say to your neighbor, are you ready? Are you ready? Youth people, I'm not. Ik hoor jullie niet. Zeg, ik ben er klaar voor. Amen, amen. Amen. We hebben 4 geweldige verhalen gehoord. Eigenlijk hebben jullie echt bijna alles al gezegd. Je pense que vous avez déjà tout. Alles wat jullie zeiden was al in mijn hoofd. We spraken niet veel met elkaar. But we are connected. I believe it. Yes, amen. Amen. Ik zie veel jongeren hier in het zaal. Mooie kleding. Mooie haren. Wat leuk om jong te zijn. Maar het is een mooie periode van het leven. Maar wij jongeren, wij verlangen naar heel veel dingen. Veel behoeftes. Oh, ik wil een nieuwe Nike kopen. Oh, ik wil die Louis Vuitton tas kopen. Hey, ik zag die Chanel schoenen, ik wou ze. Soms als ik iets wil, omdat ze mij wekelijks betalen, laat me 2 weken hard werken, dan heb ik niet zo. Want ik wil het heel graag. Zoals wij dames hebben. Misschien de moeders ook. Ik wil een mooie man. Met een baard. Hij is lang en knap. Hij heeft sixpack. Toen ik jong was, ik wou altijd een man die lang is, met een dikke baard, lang met sixpack. Maar ik wil dat je gaat begrijpen dat je het niet zomaar krijgt. Je krijgt het niet zomaar een droomman van jouw leven. Je krijgt niet zomaar die mooie kleding. Want zoals zuster Zola net zei, toen zij in Afrika was, die mensen hebben dat niet. En wij zijn mensen. Ik trek dit aan. Ik trek dat aan. Ik doe deze hakken aan. Maar dat kunnen die mensen niet. Wat voor genade is dat al wel? Dat jij het al wel hebt. Maar ik wil dat je gaat begrijpen. Al die behoeftes wat jij wilt. Dat jij het niet zomaar gaat krijgen. Jong zijn is een heel onzekere periode voor het leven. Omdat er een periode is waar je keuzes moet maken. Keuzes die je gaat maken. Die jou vooruit gaat brengen. Of wat je achteruit gaat brengen. Ben jij een persoon die vooruit zal lopen? Of die met jouw vrienden achter je vrienden aan gaat lopen? Of maak je een keuze om gefixeerd te zijn naar de ogen van God? En te zeggen, God, ik wil u volgen. Zijn we aanwezig? Zoals ik al net zei, jong zijn is een hele onzekere periode van het leven. En onzeker zijn is het tegenovergestelde van geloof. Dat wil zeggen dat ik nu ga praten over geloof. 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 Geloof jij in die God, in die zoon die voor jou is gestorven aan het kruis? Geloof jij in die zoon die jou kan helen? Geloof jij in een zoon die jouw leven kan veranderen?
Geloven wij in die zoon? Est-ce que tozali ko croire? Geloven wij in die persoon die dat kan Est-ce que doen? tozali ko croire na mutu aza capable ya kosala makambo? Ik geef een klein beetje wat ik weet. Nali kopesa oyo naza na yango. Broeder Gaetan, Le frère Gaëtan. toen ik zijn verhaal hoorde, Etant nayokaki témoignage na ye, was het dat histoire je na ye. altijd een kracht in het leven moet hebben. Ezalaki toujours force dans la puissance na vie. Hij is een voorbeeld Aza mpona nga un exemple. van een strijder. Ke ya combattant. Ik weet niet hoeveel minuten. Nayebi te combien de Hij minutes. zat zonder zuurstof. Ke azalaki na pema te. Het was een moment dat hij kon sterven. Ezalaki na moment akoraki kokufa. Maar wat God had gedaan, Mais oyo Nzambe was asalaki. de sleutel afpakken van de duivel. Nzambe akendaki kobotola Om hem te bevrijden van de situatie waar hij in zat. Hij kon sterven zonder zuurstof. Maar God zei nee. Ik zal het niet toelaten. En hij bleef ademen. Hij bleef in leven. Als u nu ziet broeder Gaetan na 1 jaar. Hij kan weer lopen. Hij kan rennen. Hij kan alles doen wat hij wil. Maar weet je ook wat het was wat hem in leven hield? Omdat zijn moeder het geloof had. De enige wat zijn moeder deed, was haar zoon de voeten vastpakken. Ik geloof dat hij er zo niet meer vanuit zal gaan. Amen, amen. Wat is nou eigenlijk het geloof? Wat wil de Bijbel ons vertellen over het geloof? We pakken Hebreeën 11:1. Als we het woord lezen van God, vraag ik als we met alle liefde kunnen opstaan. Est-ce que tokoki kotelema na amour? Hebreeën 11 vers 1. Wat is geloof? Het is de zekerheid dat onze hoop werkelijkheid wordt. En het is overtuigd zijn van het bestaan van dingen die je niet ziet. Zoals ik al net zei, we kunnen weer zitten. Onzekerheid is het tegenovergestelde van geloof. Want hier staat, geloof is de zekerheid van de dingen die we verwachten. Wat verwachten wij jongeren? Een goede baan, een nieuwe merkschoen, een man met een baard. Maar die dingen krijg je niet zomaar als je geen geloof hebt. De oplossing is daarvan geloven. Geloven in hem. Maar in Romeinen 10:17 staat, het geloof komt van het luisteren en naar het woord waarnaar we moeten luisteren is niet het woord van je naaste of van je vrienden of van je buurman of buurvrouw, maar we moeten luisteren naar het woord van Christus. Wat wij jongeren tegenwoordig doen is luisteren naar onze vrienden, luisteren naar onze naasten. Want dat zijn misschien de juiste oplossingen wat jij moet hebben op dat moment. De enige wat ik aan jullie wil meegeven is, ga naar God toe. Ga naar hem toe. Hij is de beste oplossing in elke situatie. Hij is de beste keuze die je kan maken om weer terug naar te komen. Je vrienden gaan jou niks geven. Je buurman of buurman kan jou niks geven. De enige misschien alleen een cadeautje. Geld. Maar bij God kan je met alles komen. Met al je problemen. Met heel je hart. Maar het enige wat je moet doen is alleen maar geloven. Geloven in zijn woord. Geloven in hem. Want de vrouw die 12 jaar bloedde. De enige wat ze deed. De enige wat ze deed was Jezus de mantel aanraken. Die 12-jarige vrouw die bloedde. Ze kon misschien al lang sterven. Ze ging naar dokters.
die mensen die misschien jou kunnen opereren. Maar er waren mensen die spraken over een man die kon genezen. Want de enige vrouw wat ze had. En wat ze wou. En die geloof die ze in haar had. Was alleen om te grijpen aan zijn kleding alleen. Er waren vele mensen die liepen. Toen Jezus liep. Er waren velen die hem aanraakten. Er waren velen die schreeuwden. Die vrouw dacht misschien, ik ga niet vanuit voorlopen. Want ik ben onrein. Ik ben vies. Als ik misschien vanuit voren ga lopen, kunnen mensen mij wegduwen. Maar de enige wat die vrouw deed, was achter Jezus aangaan. De enige wat hij deed, was alleen zijn mantel grijpen. En toen ze zijn mantel greep, was er een kracht naar Jezus kwam. En wat hij zei is, wie heeft mij aangeraakt? Wie heeft jou aangeraakt? Welke mantel ga jij aanraken? Welke mantel ga jij vastpakken? Wat die vrouw alleen maar wou, is alleen maar de mantel grijpen voor haar genezing. Welke mantel ga jij nu grijpen, je jongen? Ga jij de mantel aanraken van je moeder? Ga jij de mantel raken van jouw naaste? Ga jij de mantel raken van jouw zusje? Of ga je de mantel raken van Jezus? De enige wat ze wou, is genezen worden. Maar hoe dat kwam, was door haar geloof wat ze in haar had. Haar geloof veranderde haar situatie. Zoals Sister Omega net zei. Ik weet niet wat jullie allemaal meemaken. Ik weet niet wat jullie allemaal dwars zitten. Ik weet niet wat jij denkt dit moment. Misschien denk je om aan het einde van je leven te maken. Misschien denk je om voor de trein te springen. Of dat je het leven misschien eenmaal niet meer ziet zitten. Maar jong persoon, wat ik jou nu wil vertellen. Ik ken jullie verhaal niet. Ik ken jullie verhaal niet. Misschien zien mensen jou lachen van buiten. Misschien zien de mensen jou hangen met andere mensen. Maar ze weten niet in wat voor situatie jij doorheen gaat. Maar de enige wat ik tegen jou wil zeggen, verlies jouw geloof niet. Verlies jouw kracht niet. Als anderen jou dat niet kunnen geven, ga naar de persoon die jou dat wel kan geven. En dat is Jezus Christus. The one that dies for you. Die jouw vieze kleren heeft genomen. Die jouw schone kleren weer aan het aantrekken is. En maakt niet uit wat betekent, ze hebben vastgebonden. Hij heeft jou gewassen. Misschien kunnen kijken mensen van buiten. Oh Chanel, je hebt dit gedaan. Oh Pierre, je hebt dit gedaan. Oh mama, je hebt dit gedaan. En je hebt dat gezegd. Maar dat maakt niet meer uit. Jouw verleden maakt niet meer uit. Het maakt niet uit hoe jij hebt gewandeld. Het maakt niet uit wat voor fouten je hebt gemaakt. Maar wanneer jij gelooft in de enige Jezus, wanneer jij weer terug gaat bij hem en hem gaat accepteren in jouw leven, dan zal hij jou schoonmaken. Hij gaat jou wassen van jouw fouten. Hij zal jou wassen. He will clean you. Want hij is. In Johannes 14:6 staat. Hij is de weg, de waarheid en het leven. Dan mijn vraag naar jullie is. Wie is de weg voor jou? Wie is de waarheid voor jou? Wie is het leven voor jou? If you think that Jesus, stand up and say Jesus! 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 Oh jongeren, ik hoor jullie niet. Say Jesus! Jesus! Jullie geloven het. You can sit down again. Amen, amen. Amen.
Amen, amen. Alléluia. Ik had een klein stukje uit de Bijbel gelezen. Et la temps qui na Bible, Dat er een tijd is voor alles. que eza na temps pour la news. Ik had pastor de hele ochtend gebeld. Na benga ki pasteur na temps. In de Bijbel schreven ze heel wat anders Na Bible ba komeke dan wat ik hoorde toen ik een verhaal, een preek ging luisteren. Eza ndenge eza oyo na tanga ki na Bible, eza ndenge moko te na oyo temps na yoka ki me. 9 uur 9h, is de tijd van bidden. eza heure ya prière. 9 uur 9h, is de tijd dat God schreeuwde. eza heure Nzambe Jésus agangaki. De gordijnen die dicht waren. E ba rideau ekangamaki. En ondanks zijn geschreeuw E malgré koganga na ye. ging de gordijnen, braken de gordijnen. E ba rideau ekabolamaki na. Dat is de tijd Eza moment. dat gebeden worden gehoord. Que ba prière ezali koyalolama. Is de tijd Eza moment waar je antwoord op kan krijgen. ekozwa eyaloli na yo. Toevallig toen ik vandaag keek naar de datum. Etango lelo natalaki date. Het is 9 mei. Lelo le 9. Het is 9 mei. Lelo le 9. Het is profetisch, weet je waarom? Eza prophétique. Want ik geloof Parce que naza na continue. dat dit nu de tijd is van een nieuwe generatie. De nieuwe generatie die een verandering zal brengen. In de kerken we horen ouders praten, bla, die bla. Want dat zijn niet de voetstappen waar wij in moeten wandelen. Wij moeten in de voetstappen wandelen. Dat de generatie zal opstaan en gefixeerd is naar Jezus. Die gefixeerd is naar God. Want hij is diegene die deze generatie omhoog kan heffen. Die man die aan de tempel bleef en die prachtige poort. Hij was verlamd. Hij was verlamd. Maar die Johannes en Petrus daar aankwamen. Zoals zuster Jazola zei. We zijn geconnecteerd toen u dat zei. Want ik wou het al zeggen toen Jazola dat zei. Zei ik, thank you Jesus. Want het verlamde man was aan de poort. In Handelingen staat het prachtige poort. Ik dacht gelijk het poort van wonderen. Want dat was het plek waar die man weer kon opstaan en lopen. Ze zeiden tegen hem, we hebben geen geld. We hebben misschien geen goudstukken. Maar wat ik heb is Jezus Christus. En het verlamde man, toen ze tegen hem zeiden, in de naam van Jezus Christus de Nazareth, zal jij opstaan. Die man wat hij deed, was aan het lopen. Want ze zeiden, sta op en loop. Ik wil tegen jullie zeggen, gaan jullie blijven zitten op jullie stoelen? Willen jullie achter jullie vrienden aangaan? Of is dit het moment dat je de keuze gaat maken om jouw matras te pakken en te lopen naar jouw bestemming? Om te lopen naar God, naar jouw bestemming. Om te lopen naar wat God voor jou heeft klaarstaan. Want ik geloof dat deze generatie een wonder zal doen in Rotterdam. Een wonder in Nederland. Als ik soms kijk op Facebook, is die evangelist Shamil. Om hoeveel wonderen hij doet. Zelfs Nederlanders. Zien we dat ze gaan naar die kerk misschien. Om genezing te zoeken. Want ze zijn op. Dokters kunnen niks doen. Familie kan niks doen. Vrienden kunnen niks doen. Dus de enige van die mensen misschien horen of die flyer zagen. Was Jezus. Jezus. En het moment dat ze misschien niet naar die dienst gingen, was het misschien een zegening voor hun. Deze tijd, we zien heel snel dat mensen nu naar de kerk gaan. Omdat er misschien corona is. Nee, of misschien gaan mensen alleen naar de kerk omdat er corona is. Omdat het moeilijk is. Maar wanneer corona
voorbij Mais is, quand le corona est aussi là, ga je daar nog steeds blijven. est-ce qu'on pose la kawa? Ga jij nog steeds naar de kerk? Est-ce qu'on fait les cas à l'église? Ga jij nog steeds daar zitten? Est-ce qu'on va la kawa? Of wanneer corona voorbij is, Est-ce qu'on corona ga je weer naar de club? Ga je weer met je alcohol? Of ga jij dit moment nu het keuze maken om God zijn pad te volgen? Wat voor keuze ga jij nu maken? Blijf jij je keuze maken om achter jouw vrienden aan te gaan? Achter je broers of zussen achter te gaan? Om gefixeerd te zijn aan het gezicht van aan Christus. Stel jezelf nu een vraag. Blijf ik in deze situatie? Of zal mijn situatie nu veranderen? Ik wil dat je gaat begrijpen. Wanneer je weer Jezus accepteert als jouw redder. Dat je hem niet zomaar accepteert. Je accepteert hem niet. Als je denkt dat hij je gaat laten falen. Je moet hem niet accepteren. Om alleen iets te krijgen wat je graag wilt. Om die Nike-schoen te krijgen. Om die Louis Vuitton tasje te krijgen. Om je man met dikke baard te krijgen. Nee. Of maak je een keus. Om gebonden te blijven met jouw God. Want ik geloof in een God. En als je echt in hem gelooft. En echt met hem verbonden bent. Dat hij jou dat allemaal kan geven. Maar dat wil niet zeggen dat je niet alleen voor die spullen in hem moet geloven. Hij is daar niet alleen maar om jou het materialische te geven. Maar hij is jou daar ook om te voeden. Om naar jou het vrouw te maken wie jij hoort te zijn. Om de man te worden die je moet zijn. Blijf je binnen en buiten? Blijf je je voet naar binnen? Of voeten naar buiten? Of blijf je allemaal binnen? Blijf je standvastig in de keuze die jij nu zal maken. Blijf jij standvastig in de keuze die jij nu gaat maken. Ik wil niet dat je nu alleen maar een keuze gaat maken. Om zomaar een keuze te maken. Ik wil dat je een keuze gaat maken. Wat met alle geloof is. Alle geloof wat hij nu in je aan het plaatsen is. Want hij is de man. Hij is degene die het leven heeft veranderd. Van heel veel personen. Van Abel. Enoch. En van heel veel andere mensen. Ik geloof ook dat God jouw leven kan veranderen. Zoals ik al net zei. Het maakt niet meer uit wat mensen over jou zeiden. Ik ga een klein stukje voor mezelf vertellen. Ik was heel druk vroeger. Ik praat met die. Ik praat met die. Ik praat met die. Mensen spraken zoveel over mij. Mensen lachten mij misschien uit achter mijn rug. Het was als een moment dat ik niet eens meer naar jongerenconferenties meer kon gaan. Omdat ik bang was dat mensen naar me zouden kijken en over mij zouden spreken. Ik weet nog, heel veel bij jou zo lijkt mij aan het huilen. Maar er is een God die levens verandert, geliefde. Er is een God die jouw leven kan veranderen. Er is een God die jouw tranen kan weghalen. Er is een God die jou... Misschien kon je niet zwanger worden die je weer zwanger kan maken. Misschien ben je op dit moment ziek. Maar als jij gelooft in die ene God, zal hij nu jouw leven veranderen in de naam van Jezus. Op dit moment zeg je in de naam van Jezus. In de naam van Jezus zal ik genezen worden. In de naam van Jezus zal mijn situatie veranderen. Want ik geloof niet zomaar in een God. Ik geloof in een God die
die zijn zoon heeft gegeven om voor jou te sterven. En ik geloof in een zoon die voor mij is gestorven. Ik geloof in een God die jouw leven kan veranderen. Ik geloof in een God. Misschien bepaalde dingen in het leven. Dacht je van, ik kan het niet meer aan. Ik geef het op. Maar wat ik tegen jou wil zeggen is, don't give up. Geef niet op. Hoe moeilijk het ook wordt, jongen. Geef niet op. Ik geloof dat jij een verandering zal maken. Jij zal het pilaar zijn voor jouw familie. Jij zal het pilaar zijn voor jouw toekomstige gezin. Jij zal het pilaar zijn voor jouw leven. Het enige wat je moet doen is hem niet accepteren in jouw leven. Wat voor keuze ga jij nu maken? Maak jij een keuze met jouw vrienden te lopen? Of maak jij een keuze om te buigen voor jouw God? En te zeggen, God, ik ben hier. God, ik ben hier met mijn leven. God, ik ben hier met mijn pijn. God, ik ben hier met mijn tranen. God, ik ben hier met alles. Ik wil dat je gaat begrijpen hoe belangrijk. Hoe belangrijk God is. Ik wil dat je gaat begrijpen waar God jou kan brengen waar jij niet op Hij zegt in Johannes 14:6. Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Antwoordde Jezus. Jezus zei dat. Wie geloofde er in mij dat de Jezus dat is? Wie geloofde dat hij die Jezus de waarheid spreekt? Want hij zegt, ik ben de enige weg tot de Vader. Wil jij bij de Vader komen? Of wil je bij je vrienden blijven? Ik geloof dat we allemaal een perfecte leven willen hebben. Perfectie is er nooit. Het enige wat je moet doen is verbonden blijven. Verbonden worden met jouw God. Jongeren, ik weet dat het niet makkelijk is. Zoals is de Omega-zuster zei. Thank you. We kunnen misschien niet makkelijk afblijven van alcohol. We kunnen misschien niet makkelijk vanaf haar seksualiteit. Ik weet dat het moeilijk is. Het is moeilijk om van social media af te gaan. Het is moeilijk om niet naar je naaste te horen van wie je overhoudt. Maar de enige waaraan je oor moet geven is God. Jouw vrienden kunnen misschien zeggen dat ze het beste met je voor hebben. Maar dat is misschien niet zo. Misschien geef jij je oor aan de verkeerde persoon. Blijf jij je oor aan de verkeerde persoon geven? Of geef jij je oor aan de juiste persoon? En de juiste persoon is de Vader. De Vader. De Vader. Zeg met mij. De Vader. De Vader die verandert. De Vader die situaties verandert. Amen, amen. Halleluja. Op dit moment gaan we weer met z'n allen opstaan. We gaan naar het moment van gebed. Het moment van gebed die we gaan doen. Is het moment dat de hemelen zullen openen. Dat de hemelen zullen openen voor jouw leven. Ik wil één ding eerst vragen. Wie heeft God geaccepteerd wie heeft nu Jezus geaccepteerd als zijn redder? Wie heeft Jezus nu geaccepteerd als zijn redder? Als jij gelooft, als het echt zo is wat jij nu aan het zeggen bent, zeg Jesus, I believe it. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in you. Dus ik ben ervan overtuigd dat we allemaal gered zijn. Ik geloof dat we nu allemaal weer terug zijn tot onze Vader. Zoals ik al net zei, maak niet een keuze voor naar Sonny.
Omdat je anderen ziet opstaan. Maak de keuze voor jouzelf. Want als jij niet de keuze gaat maken voor deze avond, omdat je voor andere mensen bent, dan zal je weer terug wandelen in de oude. Maar als jij nu een bewuste keuze maakt voor jouzelf, dan zal je zien hoe jouw leven nu gaat veranderen. Nu 9 mei. 9 de tijd van opstaan. 9 uur de tijd om te bidden. Zoals ik al net zei. Wij zijn een nieuwe generatie. Een generatie die nu moet opstaan. Die generatie die nu moet laten zijn van ik ben hier. Wat voor verbond ga jij nu maken met jouw God? Wat voor verbond ga jij nu maken? Maak geen verbond met Jezus omdat je mensen ziet. Niet zomaar doen. Maar we moeten niet met hem spelen. Maar maak een bewuste keuze voor jouzelf. Geliefde, we sluiten onze ogen. En keer je weer terug aan de voeten van Jezus. Dat is de enige wat Maria deed. Was teruggaan aan de voeten van Jezus. En haar problemen bij hem leggen. Haar tranen bij hem leggen. Haar problemen waar hij bij hem leggen. Dat is de enige wat ze deed dat moment. Op dit moment keer even terug in jouw leven. Keer je even zelf terug in jezelf. En zeg tegen God. God, help mij in deze situatie waar ik nu in zit. God, want ik ben degene die mijn leven kan veranderen. Ik heb u nu geaccepteerd als mijn redder. Dus ik wil nu wandelen met mijn redder. Ik wil nu bewandelen samen met u. Laten we bidden naar de naam van Jezus. Ik wil jullie stem horen waar jullie aan het bidden zijn. De drummer is ons een atmosfeer aan het geven. En die atmosfeer is nu de situatie aan het veranderen voor elke persoon in deze zaal. Hij is nu jouw situatie aan het veranderen. Niet deze moment, dit moment veranderen. Hij is degene die jouw leven gaat veranderen. Hij is degene die jouw situatie gaat veranderen. Geliefde, ik denk dat jullie niet echt begrijpen wat jullie hier komen doen. Ik begrijp niet waarom jullie hier komen. Want ik kan jullie harten nu niet begrijpen. Wat je nu moet doen. Je bent nu de zalving van God aan het voelen waar je nu bent. De zalving van jouw verandering. Een verandering van jouw situatie. Een atmosfeer in haar door aan het gaan. You are praying for your life right now. Say, God, I'm giving you my life. God, I'm giving you my situation. Je weet toch nou God geliefde. Dat we nou God hier I am. Here I am to worship you. Here I am with my life. I stand in the Lord. He's connected in our spirit. We're connected in our spirit. And you speak it down to Jesus. And you can speak Jesus. There can be a verandering over deze land. Er kan leven met een verandering. People are crying. People are crying. People are crying. People are crying. This is your moment. Take your chance. Geliefde, de duivel wat alleen maar probeert te doen, is om jou aan te vallen. Om jou aan te vallen in jouw situatie. Maar neem jij het moment om in het vleeselijke te blijven. Om in het spirituele te komen. De duivel wat hij wil, is om in jouw spiritualiteit te komen. Maar jij moet heel sterk zijn in jouw spiritualiteit.
Because he cannot take you right now. He cannot take you right now. Hij kan jou aanvallen op dit moment. Je drummen gaan weer verder. En je gaat binnen voor jouw leven. Je bent voor jouw situatie. Je kan niet aan het verder. Hij neemt het uit de geest. Jouw leven verandert de meeste momenten. Jouw tranen gaan je weglopen. Alle problemen gaan je weglopen. Maar op dit moment, ik geloof dat God zijn mantel op een van jullie aan het plaatsen is. De hemel is aan het openen. Ik geloof dat de mantels geplaatst zullen worden. Harten zullen kapot gaan. Want leven zullen veranderen. Maar wat ik aan jullie wil vragen is, kom naar voren. Als je je liefde weer moet vernieuwen, je hoeft je niet te schamen. Dus de Pierre die zei net, dat zij een voorbeeld is voor haar vriendinnen. Wil jij ook een voorbeeld zijn voor jouw naam? Ga je niet wie naast jou zit? Ga je niet wie naast jou aan het kijken is? Als jij op dit moment jouw liefde wil vernieuwen, kom hier en buig en bid tot jouw God. Kom hier voor de troon en kom tot jouw God. Kom met je knieën naar jouw God. En zeg God, ik kom met mijn knieën naar u. Ik geef u weer mijn leven. Ga weer niet uw toekomst. Ga weer niet. Let mij steeds in haar bidden. Hoe mijn zussen aan het spreken zijn in tongen. Er zal iets veranderen in deze zaal. Hij zal nu een verandering brengen in jouw leven. Hoe mijn zussen aan het spreken zijn in tongen. Er zal wat gebeuren in deze zaal. Wat is
Ik wil aan de mensen vragen. Wie ziek is. Wie pijn heeft. Ik vraag aan jullie om hier vooraan te komen. Ik zal niet voor jou bidden. Jij zal bidden met je eigen woorden. Want het kracht van gebed. Het kracht van gebed. Het kracht van jouw woorden. God gaat jou aanraken van achter. He will touch your back. Wanneer jij nu aan het knielen bent hier voor zijn troon. Met jouw knielen. Met jouw knielen. He will touch you. He will change your movement. He will change. Ik vraag jullie 2 minuten. Als je ziek bent. Als je ziek bent. Als je onvruchtbaar bent. Als je zuivelziekte hebt. Als je een situatie nu hebt. Oh, je doet sala jongen mee. Ik vraag aan jullie met alle liefde. Ga nu niet voor God. Want hij zal jou opschrijven. Ook voor jou schaam als je niet naartoe zou komen. Geloof me, hij zal dat doen. I'll give you 2 minutes again. Als je onvruchtbaar bent. Als jij ziek bent. Als jij pijn hebt. Ik vraag aan jullie met z'n allen te komen. Want dat is verandering brengen in jouw leven. Dat is verandering brengen op deze moment. I'll give you 1 minute. 1 minute. 1 minuut. Als je iets van die problemen hebt. Ik geloof dat er heel veel mensen die dingen vasthouden in hun hart. Ook al ben je niet naar voren gekomen. Het maakt niet uit. Maar bid in het geloof van jouw gebed. Het maakt niet uit. Wat vrienden hebben gezegd. Wat jouw naast hebben gezegd. De enige wat hij wil. Dat je nu gefixeerd bent aan zijn gezicht. Dat je nu gefixeerd bent aan zijn gezicht. God is changing us. God verandert nu de situatie. Hij verandert nu even. Dit is de laatste keer van jouw leven. Laat die leeuw uit jou komen. God is ontdekt u. U zult uw leven veranderen. U bent hier.
accepteren. olingi vraiment oaccepter Kom naar voren. leka liboso Schaam je niet. oyoka moto soni Het maakt niet uit wat voor kleed je droeg. ezokipe te elamba nini Het maakt niet uit wat voor kleding je droeg. ezokipe elamba olataki Dit is het moment oyo eza mbongo dat jij nu het keuze maakt okosala choix om gewassen te worden. mpona kosokama Om weer die schone kleding te dragen. mpona kolata elamba Want wanneer je naar hem toe komt, kasi ntango oboyaka hij kijkt niet meer naar jouw fout. atala susu Hij kijkt niet meer naar jouw fouten. atala susu badefo na yo te De enige wat hij wil doen in jouw oyo leven alingi asala na vi na yo is alleen zijn mantel plaatsen alingi alatisa yo en zijn moto schone kleding. e elamba sika Als je God wil accepteren weer in jouw soki olingi leven, oaccepte krist maak mij weer een stap naar voren. yaka liboso Kom naar voren. Schaam je niet. Schaam je niet. Deze mensen hier vooraan bato baza liboso staan hier voor oyo batelemi liboso omdat ze niet schamen voor een God. parce que bali koyoka soki Ze staan hier baza awa omdat ze weten wat God voor hen kan doen. parce que bayebi oyo Ik heb net gezegd, nalobaki kom naar voren leka liboso als je ziek bent, soki obeli of onvruchtbaar bent, oyo toso oza na of een problème probleem hebt. oza na problème En hun schaamde zich niet om naar voren te bakobayokaki komen. soni te mpona baleka Ik heb ze niet gedwongen. na force bango Het was gewoon iets wat ze in zichzelf eza voelden eloko oyo basala om naar voren te komen. mpona baleka liboso Ik geloof dat jullie leven is veranderd. eza na kondima Ik geloof dat God jou nu, jouw situatie aan het veranderen is. Ik geloof dat er een God is die nu zijn mantel op jullie zal plaatsen. Ik geloof dat er God het licht gaat branden op je hoofd. Het maakt niet uit wat mensen wat zeiden over jou. Het maakt niet uit wat mensen slecht over jou praten. But there's a God that will change your life. You can sing in the name of Jesus. Hallelujah. Sorry dames. Ik ga aan Pastor Theo om voor de kerk te bidden. Dat hij zal bidden voor de mensen die naar voren zijn gekomen. Voor de mensen die zijn gekomen. En voor de mensen die hun situatie niet kan veranderen. Ik geloof in een God die nu jouw situatie heeft veranderd. Ik geloof in een God die jouw vieze kleding heeft weggenomen. Ik geloof in een God die jouw leven heeft veranderd. Ik weet niet of jullie mij geloven. Geloof jullie in die God daarvoor we nu bidden? Ik geloof jullie in een God die jouw situatie kan veranderen. Geloof jullie in een God die nu jouw situatie aan het veranderen is? Ik vraag aan jullie staan op en zeg, God, I believe it. God, I believe it. God, ik geloof. God, I'm receiving it. God, ik... Est-ce qu'on peut se mettre debout s'il vous plaît? Kunnen we opstaan waar we zijn alsjeblieft? Je bénis mon Dieu Ik zegen mijn God, parce que ma vision est en train de s'accomplir. want mijn visie is zich aan het volbrengen. Je vais te dire, toi qui es là, Ik wil zeggen tegen u die hier bent. tu es comme Pierre. U bent net als Petrus. Lorsque Jésus est ressuscité, Toen Jezus weer opstond, il a dit quelque chose. had hij iets gezegd. Allez dire à mes disciples En zij zei tegen mijn discipelen et à Pierre, en tegen Petrus, pourquoi cette différence? waarom dit verschil? Le même Pierre qu'il avait haï, Dezelfde Petrus die hem heeft gehaat. il avait renié le Hij Seigneur. heeft hem weggeworpen. Mais le Seigneur a voulu vernederd. montrer son amour Maar de Heer wil zijn liefde tonen. pour quelqu'un qui est dans cet endroit. Zodat de persoon die hier in ons midden is. Ces enfants, elles étaient à l'autel. De kinderen waren hoog. Ils ont tout parlé. Ze hebben alles gezegd. Ne regardez pas ce que tu as nié le Seigneur par l'impudicité. Kijk niet wat je hebt gedaan. Mais Jésus a besoin de toi. Maar Jezus heeft u nodig. Il veut restaurer la vie d'une personne. Hij wil het leven van een persoon herstellen. Je veux d'abord que la salle soit calme, s'il vous plaît. Ik wil dat de zaal rustig blijft. Regarde ta vie. Kijk naar uw leven. Tu es comme Pierre. U bent net als Petrus. Orinier qui est.
U wilde hem niet. U wandelde in het diefstal. En u was onbeschoft. Maar God zegt, hij heeft u nodig. Il t'a pas rejeté. Hij heeft u niet weggeworpen. Quel que soit le temps du péché que tu as fait. Ondanks de zonde die hij heeft gepleegd. Mais l'amour du Seigneur. Maar de liefde van de Heer. A pensé à Pierre. Heeft gedacht aan Petrus. J'insiste, il y a des pierres dans la salle. Er zijn Petrussen in de zaal. Mais Dieu. Maar God. Veut te restaurer. Hij wil u herstellen. Nous allons lever nos mains. We zullen onze handen omhoog heffen. Pour dire Seigneur Jésus. En zeggen, Heere Jezus. Là où tu es, tu te mets debout, s'il te plaît. Waar u bent, staat u op alstublieft. Tu dis Seigneur Jésus. U zegt, Heere Jezus. Je t'accepte. Ik accepteer u. Dans ma vie. In mijn leven. En tant que Seigneur. Als mijn Heere. Et sauveur de ma vie. En de redder van mijn leven. Woon in mijn hart. Begeleid mijn leven. Vanaf vandaag. Wees mijn herder. Heere Jezus. Dank u wel. Voor uw liefde. Voor uw bloed. Die heeft uitgestort. Voor mij. Voor mijn familie. En ik geloof. Dat vandaag. Mijn leven. Gewassen is. In de naam van Jezus. Wees kalm en hef uw handen omhoog. Seigneur Dieu Tout-Puissant. God, Allemachtigste God. Le Dieu de toute sanctification. De Heer die alles doet. Le Dieu du pardon. De Heer die vergeeft. Le Dieu d'amour. De Heer van liefde. Je communique ton esprit dans cette salle. Ik communiceer uw geest in de zaal. En fait que tout ce qui est culpabilité. Dat alles wat mensen tegenhoudt. Tout ce qui est inquiétude. Alles wat te maken heeft met zorgen. Quitte la vie de ton peuple. Dat het leven van uw volk verlaat. Reçois chacun de nous. Ontvang ieder van ons. Devant ton trône de la grâce. Voor uw troon van genade. Toi qui as accepté de mourir pour nous. U heeft geaccepteerd om te sterven voor ons. Tu as porté nos iniquités. U heeft onze zorgen gedragen. Tu as porté nos problèmes. Onze problemen. Et ce soir. En vandaag. Nous croyons. Wij geloven. Que ton esprit. Dat uw geest. De la restauration. Van herstelling. Est au milieu de nous. Midden ons is. Bénis tout un chacun de nous. Zegen ieder van ons. En fait que le diable. Zodat de vijand. Ne vole pas. Niet stilt. C'est que nous avons écouté dans ce temps. Wat we hebben gehoord. Bénis ton fidèle Père. Zegen ieder persoon. Lorsque le Saint-Esprit. Dat zodra de Heilige Geest. Touche le cœur de tout un chacun de nous. De hart raakt van ieder persoon. En fait que cette bonne parole. Dat dit goede woord. Que nous avons écouté Père. Die we hebben gehoord. Ne nous échappe pas. Niet van ons weggaat. Que cela transforme nos vies. En dat het onze levens transformeert. Que cela résiste nos vies. Dat het onze levens verandert. Restaure nos vies. Herstelt. Dans le nom de Jésus. In de naam van Jezus. Et que tout esprit. En dat elk geest. Qui n'est pas de toi. Dat niet van u is. Dans nos vies. In onze levens. Que ce soit la maladie. Als het ziekte is. Que ce soit la faiblesse. Of zwakte. J'ordonne maintenant. Ik geef een bevel. Dans le nom de Jésus. In de naam van Jezus. Que cela soit chassé au nom de Jésus. Dat het jullie verlaat in de naam van Jezus. Que la grâce. Dat de genade. Et le bonheur. En de goedheid. Nous accompagne. Ons volgt. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus Christus. Et nous acclamons le Seigneur. En we produceren de Heer. Halleluja. Halleluja. Wie heeft gegeten vandaag? Wie heeft gegeten vandaag? En dan praat ik niet over het vleeselijke voedsel, maar over het geestelijke voedsel. Weet je, ik ben die persoon die zegt van... Oh, Mathéa ba mama, Mathéa ba jeune. Évangélise évangile. Prêche l'évangile. Dat het evangelie raakt iedereen. Kom niet van, oh youth, oh mama's, papa's. Evangelie is evangelie. Wanneer die evangelie naar buiten komt, moet de evangelie alles tailleren. Evangelie moet alles maken. Evangelie blijft en zal het evangelie zijn. Het kent geen enkel seks.
Amen. En ik prijs de Heer voor het evangelie wat vandaag is uitgegaan door deze 4 zusters. Ik zie ze niet als jong, klein, mannen. Evangelie, evangelie. Ik heb ontvangen van alles wat ze allemaal hebben gezegd. En daar gaat het om dat het boodschap neerkomt. Dus kijk niet naar de omvang, kijk niet naar de envelop. Maar kijk naar hetgene wat ze hebben uitgesproken. Amen. Ik zegen de Heer werkelijk voor het woord wat ze allemaal hebben gezegd. Ik ben ook jong geweest. Ik heb ook een verleden. We hebben allemaal verleden. Maar voor wie gelooft, Christus die maakt alles schoon. Hij vernieuwt alles. Maar we dienen aan Jezus die voor ons is gestorven aan het kruis. Aan Jezus die vernieuwt. En Jezus die alles schoonmaakt. Maakt niet uit, maar Jezus is daar. Ik zeg het altijd, als je nu naar het politiebureau gaat en ze typen mijn naam in, het is een dossier wat uitkomt. Gevangenissen in en uit, dat ken ik allemaal gekend. En niet gevangenissen van 2 dagen, van weken, van maanden. Dat was ik. Maar de dag dat ik Jezus heb geaccepteerd in mijn leven, heb ik die dingen gelaten. Ik kon niet eens meer terug. Ik kon die geur van joints niet meer aan. Ik kon de alcohol niet eens meer. Ik kon het allemaal niet meer. Want Jezus is degene die schoonmaakt. Dus als Hij het voor mij heeft gedaan, kan Hij het ook voor jou doen. En ik wil dat we ten alle tijden een voorbeeld zijn voor de mensen die naast ons zijn. Wees de licht. Dat niet onze mond spreekt, maar dat onze handelingen getuigt van wie wij zijn en wie in ons woont. Ik wil ons vragen om je collectes te pakken. Pak een goede collecte. Een goede collecte wat je hier gaat zeggen. Pak een hele goede, een zwaarte, een goede collecte. Ik wil dat je het vasthoudt in je handen. Ik wil dat we nu overgaan naar het moment van offers. Maar ik wacht op jou dat jij je collecte pakt. Dan gaan we samen bidden. Als je je collecte in je handen hebt, wil ik ons vragen om op te staan. Sluit je ogen. En laten we in gebed gaan. Laten we met z'n allen staan, met je collecte in je handen. Na offrande na yo, parce que tozana momaya kokabela nzambe. Tolingi toluwe nzambe. Est-ce que tokotela s'il vous plaît? Simba offrande na yo na maboko soki oza nango te bandeko na biso baza liboso soki oza na pinpas oleki ekampena. Ik wil dat we onze ogen sluiten. Vader in de hemel, ik dank u, ik prijs u voor dit geweldige moment van de collectes. Ik geef u alle dank, Vader God, voor de collecte wat hier geplaatst zal zetten, Vader. En ik vraag aan u, mogen u deze collectes van iedereen vermenigvuldigen in de naam van Jezus Christus. Dat deze collecte, Vader God, op een goede aarde komen in de naam van Jezus. Zij die niet hebben, Vader, zegen hen met meer. Vader God, degene die geeft, Vader God, laat het collecte in een goede aarde vallen. Alles wat niet van u is, Vader, verbreken wij in de naam van Jezus Christus. Amen. We chantent beaucoup la vie son louange. Bien-aimé, okovanda te na makambo eleki na kati esika. Telema lakisa bolingo na Nzambe. Telema vraiment lakisa ki na amo santu. Naza moto Nzambe akangola. Naza moto Nzambe abikisa. Okom sanga soko vandi. Si ma cabine au cas 200 euros, t'as les moments où bouger. La présence de Nzambe ozoka bouger te. Ah qui parle na tenga na bouger ka. Les mobina kawana na ndaku liboso miroir awa pibinga. Alléluia. Toquez la chante. Je ne cherche plus là-bas, oh. Dieu a changé mon adresse, oh. Je ne cherche plus là-bas, oh. T'as longtemps que j'ai déménagé. Je ne cherche plus là-bas, oh. Dieu a changé mon adresse, oh. Je ne cherche plus là-bas.
Bij te komen. Amen. We gaan nu over naar onze mededelingen. Wij zijn de gemeente La Voix de l'Éternité. Wij streven naar herstelling en naar troost. En onze programma's voor het hele week. Wij hebben elke ochtend hebben wij gebed van 5 uur tot en met 6 uur in de ochtend. Maandag en vrijdag kan je ons vanaf 8 uur online volgen. Live via Facebook. Via onze Facebookpagina. Dinsdag, woensdag en donderdag hebben wij ook gebedslijn in de avond. Dat begint om 8 uur, 9 uur. Maandag tot en met vrijdag hebben de jongeren elke dag gebedsdienst om 6 uur via Zoom. En zaterdag hebben wij onze onderwijzing van 3 tot en met 5 uur. En zondag hebben wij om 2 uur een uur jongerendienst voor 1 uur. En daarna starten wij met onze tweede dienst om 3 uur. Amen. Ik wil ons vragen, zijn er mensen die hier voor het eerst zijn gekomen? Jullie kunnen even je hand omhoog geven. Dan kunnen we even verwelkomen met een klapoffer. Zijn er mensen die vandaag voor het eerst zijn gekomen op deze plek? Hand omhoog. Hand omhoog. Kunnen we applaudisseren voor deze mensen die zijn gekomen? Als je naast je bent, kan je hun een box geven. Want met de corona, sta op, geef zo'n box. Verwelkom ze. Kunnen we onze naasten verwelkomen? Degene die naast u is. Amen. Als jij hier voor het eerst bent gekomen en je hebt geen kerk, dan wil ik je na de dienst verwijzen naar administratie, de zuster Piertine en zuster Jodeline. Als je geen kerk hebt, dan ben je van harte welkom. Maar als je een kerk hebt en je gaat terug, zeg maar tegen de kerk, La Voix de l'Éternité heeft tegen jullie gezegd, de groeten. Yes? En dan zijn we nu gekomen op het einde. Dan wil ik ons vragen om op te staan om te sluiten in gebed. Oh sorry, we hebben al een jarige onder ons. Tisha, kunt u naar voren komen?
Amélie? Amélie? Kunnen we de jarigen naar voren vragen? Kunnen we zingen? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Vader God, we geven u de genade, de dank voor de genade. U heeft hem bewaard van dat hij in de buik van zijn moeder zat. Tot heden, Vader, u beschermt hem. Mijn gebed voor uw troon, het is een actie van genade. U heeft beschermd. Geef intelligentie, wijsheid, Vader God. Vader, dat hij verschil zal maken in zijn generatie. Daar waar anderen hebben mislukt, dat hij succes heeft. En dat hij een zegening zal zijn voor zijn familie. En zelfs voor het lichaam van Christus. Daar waar zijn ouders zijn niet gekomen, dat hij komt. En daarom voor de reden, wij verklaren, het leven van Jezus Christus is een leven. Hij zal niet sterven, hij zal leven. En hij zou de goede werken van de Heer tegen moeten komen. Ik zegen hem in de naam van Jezus Christus. Ga in lengte, in voorspoed, in de naam van Jezus. Amen. We gaan bidden voor onze broeder. Vader, dank u wel. U heeft ons deze geliefde gegeven. Het is een goede man. Het enige gebed wat ik wil doen, dat u hem beschermt. Behoed hem nogmaals. Want hij is de zegening voor het lichaam van Christus. Dat hij, Vader God, in voorspoed zal gaan. Vader God, behoed